De FNP-fractie in Noord-Est-Friesland had schriftelijke vragen gesteld aan het college van BNW over de wijzige proef met de nachtelijke sluiting van de huisdoktersposten in Dokkum en Snits. Uit een persbericht van de Friese Huisartsenvereniging en Dokterswacht Friesland van 11 februari is toch blijken dat de proef aanpast is. In Snits bleef de huisdokterspost s'nachts wel open, wilst in Dokkum de sluiting toch strookjet van 1 juli 2024 en 1 januari 2026. Nou ja, Postema, welkom hier in de studio. Goedemiddag. Ja, dank u wel. Jim als FNP ha je vragen gesteld. Kun je eens uitlezen waarom had je dit zo'n wichtig onderwerp vinden? Ja, nou, dit onderwerp dat speelt alleen. Maar hij had er ook als vragen hier gesteld toen het bekend werd dat deze proef erom komen zo. Wij vinden als FNP dat de dokterswacht s'nachts ik bereikbaar wezen maat voor al uw zienwenners. Wij waren 4 voet vanuit Drachten en Lauwert waar wij nou uiteindelijk heen matten zullen. Ik zoen dat wij vanuit de gemeente de visie Zorg en Welwezen op touw zetten. En wij willen dat dus ouderen zo lang mogelijk thuiswaaien door kennen. En als de dokterswacht voorbeeld, daar oriënteert naar de Lauwert en Drachten. Die binnen aanzienlijk groter dan dat zij Dokkum matten. Of eerder dan dat. Of eerder, ja. En ja, Jim had dus vragen gesteld. Denk je hem dat het college hier ook invloed op uw oefening kan? Nou, wij hadden de vraag gesteld dat ze invloed eruit op oefenen matten. En toen hadden ze onjoen dat ze gesprekspartner wezen willen om te zien dat deze proef haalbaar is of net. Toen had de Friese Huisartsenvereniging en de Dokterswacht Friesland zijn wegen eerst een onderzoek gedaan met het RIVM om te zien dat die onoriënteerden dat realistisch is, dat het helder is. En daarna gaan we in gesprek met de stakeholders. Dat zijn gemeenten, ziekenhuizen en de ambulancediensten. De RIVM had onjoen dat de proef helbaar is. Dus dat de onoriënteerden binnen de normen vallen. Daarna zijn ze dus in gesprek gegaan met de desbetreffende stakeholders. En toen is er weer geen draagvlak. En op basis van dat er geen draagvlak is, hadden ze toch besloten om de proef te wijzigen. En daarmee hadden ze Snits, dus wel zijn, daar gaat de proef net tro. Maar in Dokkum gaat de proef wel tro. En dat betekent dus dat s'nachts en weekends, jongens en s'nachts geen huisarts op de huisartsenpost aanwezig is. En dat de visites vanuit Drachten of Lauwert rieden worden. Maar daar hebben wij zwaar over van hoe kan het dat de proef in Snits wel aanpast worden is en die in Dokkum net. Is er dan wel draagvlak in Dokkum om de proef terug in te letten? Of nou, Berp is dat bescheren dat het in Dokkum dus wel baremat en in Snits net. Ja, want stel, dat zal dus dadelijk zijn jou hier tegen wat je zei in de weekends en jongens dan. En ik, dan kun je er net mee heen. Stel die proef, dat blijken dat dus sluiten zal voorlopig. Wat zijn dan de gevolgen hier in de regio? Dat het permanent sluiten wordt? Ja, nou, het is wel net dat ze weekends helemaal tegen binnen, maar het is weekends de jongens en s'nachts. Door weekends s'nachts en weekends s'nachts dus. En weekends dan de jongens ik nog. Nou, voor u, wij snappen de druk bij de huisartsen. Er zijn steeds meer zelfstandige huisartsen of ZZP'ers, maar die dan het eerste invullen van huisartsen. Die zie ik binnen of om wat voor reden dan ik de planning het rond krijgen. Maar die huisartsen die kiezen over het algemeen net van nachtziens. Dus de druk op de huisartsen is wel groter. Dat snappen wij ik heel goed. Maar voor u leidt deze proef, gaat deze proef volle verder dan alleen het oplossen van het huisartsenprobleem. Want wij staan er ook voor dat uw gebied, het hele ANO-gebied uiteindelijk, dat leefbaar is voor de ouderijn. En wij doen het best om de ouderen zo lang mogelijk thuiswaaien te laten. En als de huisartsen nou s'nachts net meer dichtbij binnen, maar via de voet, kan dat beste invloed hebben op de keuzes van de ouderijn om langer thuis te waaien te bloeien in de dorpen verderop. En dat ze uiteindelijk toch kiezen om, nou, dan gaan we toch maar dichterbij een zorgverzending waaien. Plus dat we bij ons in het gebied in Dokkum en omstreken hebben we heel hard werk altijd om het ziekenhuis overeind te houden. Nou is dat uiteindelijk slagen. En nou wordt er aan deze kant wel weer op de zorg beknibbelen. Dus ja, voor ons is het alleen een logistieke planning van huisartsen is wat groter dan, deze zorg is dus wat groter dan alleen die planning. Ja, want je zei dus eens van, altijd voortval, dan zal er misschien ook wel demografische probleem te staan komen.
Ja, dat zou best kunnen. Ja. Dus bijvoorbeeld dat mensen net meer boppen in de dorpen langs het waard wenjen willen. Wikileaks. Nou ja, als jouw een proto-zwaar geneden gaat en regelmatig een beroep dwaarmaten op zwaar. En nou ja, naarmate je ouder worden, is ook wel bekend dat we dan iets meer zwaar nodig hadden dan dat je nog helemaal fit bent. Nou, dat wel een keuze wijzen kan om dan toch maar richting gruttere plakking te verroezen. Ja. Dank u wel voor jouw taaljochting. Wij hopen zelfs dat het net verdwijnen zal hier in Dokkum de nachthuisartsenpost. Dus ja, dank u wel voor je taaljochting. En we hopen dat de FNP zijn stientje bijdragen kan in dit proces. Ja, dat hopen we. Graag in. Bedankt.